En hier gaat het om. Droegvallende platen in het water, maar de aasen net langer onder water komen te staan door gaswinning en boeiendelgong. Vogels binnen bot afhankelijk van die platen. Bij gelijks om te fretten. En er binnen nogal wat vogels op het waard. Al 30 jaar wordt er hier bij het Ameland gas woont door de NAM. En al jaren slaagt de NAM er onvoldoende in om te versessen wat die gaswinning op de lange termijn met de waardbaaien docht. Zij gaan ook nog 1 kans krijgen van het staatstoezicht op de mijnen. Eigenlijk vinden we dit wel aan de late kant. NAM heeft nu tot 31 oktober de tijd gehad om de studie alsnog aan te vullen. Dat is de 3e kans die ze krijgen. We gaan ervan uit dat 3 keer scheepsrecht is en dat we dan inderdaad een rapport hebben op basis waarvan staatstoezicht inderdaad een definitief oordeel kan geven over gaswinning onder de Waddenzee. Want het onderzoek dat het hier om gaat dan wel over de situatie bij het Ameland. De uitkomsten kennelijk wel eens gevolgen hebben voor een volle grutterpad van het waard dat gaswoon wordt. De NAM bestudeert het nou hokker aanvullings er nedig binnen om het onderzoek te verbeteren. De waardvereniging had daar net een soort vertrouwen in. Nou, uit het onderzoek wat er nu ligt en wat niet volledig is, blijkt dat er ontzettend veel onzekerheden zijn in de bodemdaling. En wij vermoeden dat het inderdaad niet mogelijk is voor de NAM om dat voor het eind van dit jaar goed en duidelijk op papier te krijgen.